Per 1 januari gaan wij in dit sechste deel over op nieuw beleid voor het scheiden en het hergebruik van afval. Het doel van het nieuwe beleid is om te zorgen dat de hoeveelheid restafval zoveel mogelijk naar beneden gaat en we zoveel mogelijk gaan scheiden. We produceren namelijk op dit moment nog best wel veel afval dat helaas verbrand moet worden. En als we afval produceren, gooien we het ook niet altijd in de juiste bak. Hey, hou eens even. Dat is net voor mij. Daarom gaan we inzetten op extra scheiding. We willen het percentage wat we in onze gemeente hebben van 76% van het scheidingspercentage opbrengen naar 90%. En het hoeveelheid afval van 131 kilo terugbrengen naar 30 kilo. Dit is een grote opgave en daarom is een nieuw beleid bedacht. In de sortiebak kunnen we al heel veel producten kwijt. Maar een aantal deelstromen die moeten er niet in. Want als die vies worden of nat worden, dan kunnen we ze niet hergebruiken. En dat is echt zonde. En dat betekent namelijk dat ze verbrand moeten worden. Denk aan glas, textiel, papier, tuinresten of etensresten. Het is zonde als we die weggooien, gewoon op één bult, want dan worden ze verbrand. En het kost maar een paar seconden extra om die even in de juiste bak te gooien. Op dat moment kunnen ze hergebruikt worden, worden het nieuwe grondstoffen. Ja, en zetten we ook een goede wereld neer voor de mensen die na ons komen. Die komen van alles in een sortiebak. En wat er net hier, nou ja, dat is de puin. En dat is een vernes voor de vrachthouder, die gaat alles van steken. Dus ja, dat neemt de kosten met mij. En kosten produceert. Dit puin hoort inderdaad niet thuis in deze container. Wat hier wel in thuis hoort, dat is restafval. Zoals chipszakken, luiers of stofzuigerzakken. En natuurlijk de PMD. Plastic, metalen en drankkartons. Denk aan blikjes of de verpakkingsmaterialen. Dat mag hier allemaal in. Andere stromen, zoals etensresten, glas, textiel, daar hebben we andere containers voor. Gebruik die ook alsjeblieft. Een scheiding is hier belangrijk, want die grondstoffen die zijn bruikbaar en kunnen we hergebruiken voor het maken van nieuwe producten of compost. Wat er dus niet in de grijze container mag. Dat gaat hierheen. We hebben hier verschillende containers. We hebben een puinbak, we hebben een bouw- en sloopbak en we hebben een houtbak. En hele productspul wat net in de grijze kan, dat gaat hierheen. Puin gaat net in de grijze sortiebak. Je hebt in een puinbak. Nou, en hout je in een houtbak. Goeie. Goedemorgen. Dan komt je wat afval brengen. Ja. En dat had je mooi gesorteerd in de auto net. Mag ik even zien? Ja, keurig. Aan de ene kant had je karton en daar had je dan wat voor het graf vuil. Dat ziet er keurig uit. Mooi. Dus dan mag je gratis verder. Je kom even wat spul brengen. Ja, houd het puin. Hout en pijn. Oh, die heb je het mooi gesorteerd. Ja. De twee soorten. Ja. Dus, dan mag je gratis doorrijden. Ja. Hey, bedankt hè. Per 1 januari 2021 worden de openingstijden aangepast. Dinsdag tot en met zaterdag is de Milieustraat geopend van 9 uur 's ochtends tot en met 4 uur in de middag. Voor jou in de maand komt de game-carrière, daar kan je je verven en game de spullen brengen. Voor de rest, als je het gesorteerd aanlevert, dan kan je het gratis en vergeet binnenbrengen. Ja, hij je een karre waar alle stroken zetten, dan moet er wel een lid bedragje komen. Dat is voor een auto en lidvervoer is dat €4. Het is voor een enkelaardige 12 en voor een tandemmaster is het €34. Het nieuwe beleid zorgt voor echt grote aanpassingen. Ook voor u thuis. Juist voor u thuis moet ik eigenlijk zeggen. Want de grijze container, de sortiebak, die nu nog 1 keer in de 2 weken wordt opgehaald, wordt straks maar 1 keer in de 3 weken opgehaald. En dat klinkt misschien raar. We willen eigenlijk gaan zorgen dat de producten die in de sortiebak horen ook daar echt daadwerkelijk in komen. En de producten die daar niet in horen, er gewoon niet meer in passen eigenlijk. En daarom zetten we in op deze, ja, zoals we dat noemen, volumeprikkel. Wat zit in de groene? Drinkpakken jaren net in een groene container.
wat wel in de groene container maar is groente- en fruitafval zonder verpakkingsmateriaal. En klein tuinafval, snoeimateriaal, gras en dergelijke. We nemen hier de spullen in wat net in de groene container thuis zit. Dat is het grovere tuinafval. Dat is een product gas, dat is schenne takken, dat is de stobben. De stobbenfractie en de schenne takken hebben we het liefst apart, omdat daar een oorproces achter zit. We hebben hier een composteerbult in wording, deze is bijna klaar. Deze wordt een paar weken wordt deze saved. En dan krijg je het zwarte goud, de bodemverbeteraar, compost. Compost is eigenlijk een alternatief voor roegedont. Het is een bodemverbeteraar om het bodemleven omheen te krijgen. Zodat je mooier producten uit de tuin hebt, mooie gas, mooie groente en fruit. Het is echt voor het bodemleven en dat onderschatten de mensen heel bot. Het is echt een heel goed product voor het bodemleven. U heeft het waarschijnlijk thuis ook ontvangen. De infokaarten die wij verstuurd hebben. Met daarin aan de ene kant informatie, maar ook vragen over afval en het nieuwe beleid dat we hebben. 1400 mensen hebben daarop gereageerd en hebben de infokaarten ook teruggestuurd. Hartelijk dank daarvoor. En heel mooi om te zien dat daar van die 1400 mensen die gereageerd hebben, het grote deel al bezig is met scheiden, duurzaamheid en een gezonde leefomgeving. Ja, ik heb de enquête ook ingevuld. Dat spreekt mij heel erg aan. Ik vind dat heel mooi om dat te doen. Milieu is me, dat spreekt mij aan. En ja, die afvalscheiding, dat vind ik toch een heel goed ding. Je denkt dat grote gezinnen het wel lastig krijgen om die Dat denk ik wel. container te Dat leggen denk keer ik in de wel. trein. Ja. Maar als je het is zei, je moet op het ogenblik, ja, denk ik een beetje meer in oplossingen denken als in problemen. Want je snapt wat ik bedoel. Want de meeste maken er een probleem van. Maar leer er eens mee om te gaan om de melkpakken eventjes, ja, hoe een van de bijen die melk pakken. En doen ze er even op om en dan kan je zien, ja, dat iedereen een taak krijgt daarin. Dan maak je de bijen, ik bewust maar de afvalscheiding. Hoe stel je het zien hoe het afvalbeleid? Ja, als je voor mij alleenig is het makkelijk te doen, 1 keer in de 2 weken. Dus, ja. Het wordt haast niet in de trein. Ja, het wordt 1 keer draaien, maar ik dat voor mij 1 keer in de 4 weken dat ik het tot nu toe. Dus, denk je er echt om mij te inkepen van die boodschap? maar dat valt op zich mij. Ik probeer van het papier te scheiden en de GFT en alles en dat soort dingen. Maar, en gewoon proberen het liedje in de prullenbak te doen en dat soort dingen. Dus, 23% van de mensen die de enquête hebben ingevuld geven aan dat ze waarschijnlijk grote moeite verwachten, juist met de 3-wekelijkse lediging van de sortiebak. Wij zijn met 5 mensen, 3 ben, 2 volwassenen. We hadden een container iedere 2 weken vol. Goed vol. Ik betwijfel dat het bij ons gaat lukken, dat zo'n hele grote uitdaging wordt. Dat maar we zien te regelen en daar maar we een oplossing voor zoeken, omdat zien dat het lukt. Dit zien we met name bij grote gezinnen. En ik benadruk graag nog een keer dat gezinnen met meer dan 6 personen of gezinnen met 5 personen en kinderen in de luiers een extra sortiebak kunnen aanvragen voor een gereduceerd tarief. Ook zien we dat heel veel mensen nog niet bekend zijn met de Omrin-app. En die is juist ontzettend handig voor het nieuwe beleid straks vanaf 1 januari. Nee. Wij zijn net op de hechte van de app van de Omrin. Nee, nog net van jet. Dat zou wel handig wezen, denk ik, voor alle inwoners straks, dat die app bekend wordt. Maar dat we 1 keer in de 3 weken de grieze container leeg halen, dan zou dat makkelijk wezen voor de mensen dat ze weten wat ze schrift kennen en waar het in moet. Dan wordt het toch wel een mooie uitdaging, denk ik, voor Elsenien. Oh, dat hoort in de grijze. Groene. Moet even in de grijze. Dit is een hele handige app die juist straks, als we per 3 weken gaan ledigen, erg handig kan zijn. U krijgt dan de dag van tevoren namelijk een bericht dat u morgen de sortiebak of de biobak buiten moet zetten. Daarna staan er heel veel handige tips in over scheiding. Gelukkig hebben we ook met de enquête heel veel informatie kunnen ophalen. Vragen die er nog zijn. Daarmee gaan we aan de slag.
mede ook met de afvalcoach, om zo goed mogelijk u van informatie te kunnen voorzien, zodat het beleid zo goed mogelijk uit te voeren is.